zo'n zaagraam, dat weegt 1200 kilo. Hijs, hijs, en die tosken, die klauwen, die groef. Nou, begin maar met het begin. Dat krijg ik dan cadeau van de jongens derde. Hè. Dan zeggen ze, jongen, hij is stomp of hij is bot. En dan pak ik zo'n zeer en dan komt hij al en die span ik dan in. Ik doe het altijd even wat ruw voor. Ik kwam er dus altijd te Silje in Friesland. Hè. Ik kwam uit Utrecht. Hè. En altijd maar als Ben wie we altijd al op het wetter. En op Loosdrecht en staan hier voor een paar kwartjes en een bootje. En dan gingen we te Silje, maar lekker. Maar dat wie dus, en toen later, toen was ik 14 jaar, 15 jaar, toen verdiende je wat schild in de vakantie. En dan huurde we een bootje in 12 jaar. En ik hier dus na mijn studie hier al een baan in Holland, in Amsterdam. En toen kwam er een advertentie vrij voor een nieuwe fabriek, bouwen van een nieuwe fabriek in de Joden, van Douwe Egberts. En dat was mijn vak eigenlijk. Hè. Dus, en toen kwam ik in Utrecht en toen zei ze, meneer, u realiseert zich toch wel dat u solliciteert naar een baan in Friesland? Ik zei, dat is precies de bedoeling. Komt er weer een vlaagje, hè? Dan kun jij je meteen, hè? Want die molen die zit op het laatste in je achterwerk. Hè? Huppata! Meer dan 40 jaar liet dat ik hier kwam. Ja, want ik ben een van de oprichters van het Gild Fries Gemoenders, dus krek 50 jaar geworden. Hè? Wie is leermeester al werd, hè? In de Jouwer, Penningersmolen. Vroeger was dat hier wel dran. Ik zeg best, nou dat heb ik hier. En zo ben ik heen gebloed. Want ik zit altijd, en dat is zonder meer hoor. Het is verslavend, maar het is ik zo. Ja, maar wat is dat dan? Nou, als je dus geïnteresseerd bent in de techniek, dat ben ik, zeer. Hè, en dat vind je hier allemaal wat om. Het is zo fascinerend. Vlijmscherp, het is een fakkel. Goh. Heel goed geleerd het hout is, hè? Dat zou ik nou dat de zagen goed scherper binnen. Ja? Ik heb prachtig geleerd hout. Goed haast had ik geen schutpapier om te pas te komen. Nou, Jan is een bijzonder man en een bijzonder goede leerzame man. Sinds ik binnen van het Liedse Jonkje ben ik hier begonnen en toen ben ik eigenlijk verder de man hier opgevangen. En die hebben eigenlijk het vak wat leerd. Want in het begin is het natuurlijk al heel leuk en aardig, maar op een gegeven moment dan word ik echt, dan word ik echt het zegen van je verwacht en het zegen van de molen, zelfstandig. Dus, Kist Jan nou wat leren? Of, Nou, hij leert mij meer. Maar ze nou en dan maar gewoon wat liefste trucjes, zeg maar, de dingetjes die wij, je ziet beleven elke sneu wat. En zo ben ik wel eens dingen dat ik, ja, zak heet ik dan. Dan krijg ik een oors. Nou, ze leren wat van elkaar. En dat neemt hij wel om? Ja, dat neemt hij wel om. Jazeker, ja. Je bent de jongste net meer. Nee. Ja, ik ben van 36, dus rek er maar uit. Hè. Ik heb nog geen klachten. En ik kom uit een geslacht van alle keer hoogbejaarden, dus ik zocht wel hoor. Maar je hebt net zoiets van, ik ben 89. Ben ik. Ik toch wat minder. Nee. Die zelfinspectie, dat doe ik net hoor. Nee. Ik vind het zo fantastisch. En als ik zag wat die jongens, want ze zijn fantastisch hoor. Ik kan me omdraaien. En alles had gevaard, want ik heb ze opgeleerd al.